hip-hop. Hey, let's move! Hip-hop, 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 hip. It's bigger than hip-hop. Yeah, but no. Hip-hop is something you live. So, echte hip-hop in je smooth. Echte hip-hop in je smooth. Come on. Yeah. Kijk, best, we zijn gewoon aan die album begonnen met de insteek van gaan. We gaan gewoon een heel dope album neerzetten. Een heel mooi eigen sound creëren, weet je. Dat hadden we sowieso al, vond ik, weet je. En nu zijn we dat gewoon nog beter gaan uitwerken, weet je. En we hadden ook zoiets van, laten we ook de artwork en alles, laten we dat bij ons thuis houden, weet je. Dan is het gewoon één Nijmeegs product waar je dan gewoon heel erg trots op kan zijn. Pistolen en rozen, frivole rock'n'roll. Begonnen op de zolder met die oude schoolsoul. Positie verre van bol, ik schoof alles in de doofpot. Composities werden mijn noodlot. Rookte geen pot, ik gelde wel op potten. Gappies wilden met me rappen, maar ik wilde niet met ze fokken. Ik fok alleen met rook, fok alleen met Nikes. Was die frisse prins op mijn Nike Air Flights. Eerst en soms zouden we dus hadden we ook inderdaad door Roos in gedachten. Maar ja goed, het heeft nou eenmaal, weet je, ook door middel van topnotch, weet je, heeft het allemaal gewoon lang geduurd. En we wisten niet precies wanneer de release zou zijn, wanneer de release datum zou komen, snap je? Dus daardoor was Don Rojo voor een hele lange tijd sowieso tot december al volgeboekt. En ja goed, aan de andere kant dachten we ook, sowieso waren we ook over Merlijn aan het nadenken. Maar hadden we inderdaad, Merlijn is te klein, weet je. Maar goed, we hebben de laatste tijd goede dingen met Merlijn meegemaakt. En Merlijn is toch nog sowieso ja, een hele dope keuze geworden achteraf, weet je. Ja. Want het is gewoon dope daar. Plus, doordat het klein is, kan je misschien ook een wat, omdat we ja, zeg maar bij de release, ga je gewoon alle tracks doen van de cd, weet je. En er staan ook wat diepere tracks op, weet je. En die zijn misschien ook wel wat makkelijker over te brengen op het publiek. Juist. Als je echt in een persoonlijke sfeer optreedt, zeg maar. Ja. Dus ja, wat dat betreft zijn we sowieso wel blij met onze keuze. Hey, hippie man. Blijf op straat spelen, daar waar je over rap. Record tracks worden niet gemaakt in ons lab. Dikke props aan geluiden, scratch door Technics. Breakdance morgen niet, dus hield het bij Electric. Boogie als kleine broekie, kan het nog steeds. Down als Corky met het syndroom. Productions kloppen die poppies zonder de rol. Imago heb ik al gelezen op je voorhoofd. Ja, dat is sowieso man wel heel, snap je? De luister al heel lang naar eigenlijk, weet je. Hij is al heel lang bezig. Hij was vroeger bezig met, weet je, de studio bakboord. En stuurboord bakboord, weet je wel. Samen met Katama en Morris. En nog meer pieps, weet je wel. Maar ik vind Ruis sowieso altijd wel gewoon met kop en schouder bovenuit steken, weet je. Ik vind, en die gozer nog steeds, nu de laatste tijd maakt hij vrij weinig. Is hij niet heel erg actief. Maar de dingen die ik hoor, die wij horen, ja, hij zei gewoon niet normaal hard. Weet je, vandaar, we wilden eigenlijk een track met die man maken. Maar ja, er was geen tijd meer voor op een gegeven moment. Die man heeft het ook druk. Weet je, wij hadden het ook druk, weet je wel. En ja, we hebben voor dit gekozen. Skit. Je nummer 1 film is Scarface. Je kijkt op tegen stoere doekoe-mannen met dikke sleeën. Stoer gedaan met geleende pistolen. De meeste komen over als hele vervelende jongens. Achteraf gebleken, hele domme jongens. Gekeken naar tv. Praat de poep als mijn ringspier op de play. Als ik kak, ik maak gehak van gehak. Tijdens het maken van die eerste promo-album, toen hebben we, weet je, daar waren we mee bezig. We hadden dus, zeg maar, een hele compilatie van tracks bij elkaar gezet. Ook ja, redelijk met dezelfde sound, dus je kan het wel een album noemen, vind ik, weet je. Ik vind hem sowieso, ben ik er nog steeds heel erg trots op, weet je. En daarna hebben we eigenlijk, weet je, gewoon tegen elkaar gewoon diep in de ogen aangekeken van, oké, weet je, nu gaan we iets maken wat echt ons is, eigenlijk, zeg maar. Weet je, waar we voor staan, waar we zijn en alles, weet je. En ja, weet je, wij zijn al heel lang vrienden, we zijn echt vrienden. We zijn samen opgegroeid en alles, weet je. En
Dat is misschien ook die magie, weet je. Dat is die magie die je nu hoort op deze plaat, zeg maar. Nemex Moritz. Rock de Blackstones, geen doof voor die timbo's. Keer als een beer, maar creëerde toch bimbo's. Nympho's, Surinaamse vlaggenwimpel. Opgegroeid met Borgo en Timpo. Ik werd niet zat, ik werd pimpel. Was voor niks bang, alleen voor mama sigaretten rimpels. Als ze mijn pimp klapte. Regels aan de laars lappen, rouw eten van. We zijn grote kleine mannen. Beschrijf hoe hiphop mijn eerste liefde was. Tot ze werd verkracht. Had ze niet zoveel macht, maar was ze machtig, mooi, prachtig. Had de kar als boxing, alleen haar vast in mijn kooi. Leden maakte ballast als lepra. We hadden niet verwacht dat we uiteindelijk samen, weet je, de top nog zouden komen sowieso. Maar was voor ons, weet je, een extra duw in de rug. Toen we hoorden dat Kees doop vond, weet je, die promo. Zo hadden wij als iets van, oké, doop. Ja. Dan kunnen wij lekker rauw aan de gang gaan met het maken van het volgende album, weet je wel. Dan moet ik wel zeggen, bij het maken van deze album of zo, hebben we niet in gedachten gehouden van wow, nu moeten we wel anders komen dan dat we in gedachten hadden of zo, omdat het nou topnotje is of zo, weet je wel. En als mensen daar te kortzichtig voor zijn, dan denk ik van oh, het komt op topnotje, dus dan gaan we het automatisch maar haten. Dan denk ik van, nou, dan hoor je niet thuis in de hiphop zien, want je moet eigenlijk overal voor openstaan, weet je wel. En dan ga je eerst luisteren, dan luister je die plaat 10 keer, en dan pas kun je oordeel geven over die plaat, weet je wel, tot die tijd. Weet je? Ook. En daar heb je ook meer plezier in je leven, als je wat meer openstaat. Ja, maar het is gewoon zo. Ook al ben ik knap en slim in het Engels. Geen sugarcane, maar wel een suikerstengel. In mijn Levi's, aan de microfoon en op beats van Nikes. No sound, calm, jongen. Ik heb net dus van Jet gehoord dat mensen op Hip Hop en Smoel ook positief zijn, weet je. Vind ik wel dope, want wij dropten onze eerste tracks, weet je. Die dropten we ook altijd op Hip Hop en Smoel. En toen waren mensen ook al gewoon zwaar positief, weet je wel. En dat het nu dat we ook getekend hebben en dat ze dan die tracks horen, ook positief zijn, vind ik wel kei dope. Ja, zeker. Ja. Switch het schema. Observeer mijn rijm, cinema, Nijmegen, state of mind is mijn thema. Stap in mijn arena, Noza geschreven met trema of accent, ik graaf. Tangas uit omliggende dorpen vinden me gaaf. En ik krijg vandaag een staande ovulatie van mijn vrouwelijke populatie. Mag mijn organ noemen, maar vertegenwoordig geen organisatie. Deze kabo begrijpt de consternatie niet. Ik mis geen penalties en toch blijf ik nummer 1. Public enemy, public enemy nummer 1. Zo moeilijk in de tent, jongen. Yeah.